Ik heb net de video voor afgelopen vrijdag online gezet. In die video heb je inderdaad kunnen horen dat ik het niet allemaal in één video wilde stoppen, omdat die video te lang werd. Vandaar dat ik je vandaag ga meenemen in het verhaal nog rondom pensioenen. Voor zover ik in ieder geval informatie heb. En dat is maar een heel klein beetje, moet ik eerlijk toegeven. Maar het is toch een heel apart onderwerp en ik heb daar gewoon te weinig kennis over, vind ik zelf. Maar ik kan je wel in ieder geval een klein beetje vertellen hoe dat bij mijn ouders aan toe is gegaan. En ik wil je nog iets vertellen over de tandartskosten. Nou, mocht er nog wat bij komen, dan ga je dat zeker terugzien. En dan voor nu in ieder geval wat mooie winterbeelden weer. Ik ben benieuwd hoe dat straks wordt. Nou, ik ga gauw de deur weer dicht doen, want het is koud. We hebben afgesproken in de stad met nieuwe vrienden eigenlijk. Althans, ik denk dat het vrienden gaan worden. Zo voelt het nu in ieder geval al wel aan. We hebben al aardig wat leuke dingen al met elkaar gedaan. En nu gaan we samen lunchen. We hebben ze uitgenodigd bij de Frederiksbergen Hergård, waar we al een keer eerder zijn geweest. Nou, hier moet je echt dus wel door meer laagjes, tenminste door een grotere laag sneeuw heen wandelen. En sommige plekjes is het echt bijna niet. We gaan nu de weg op. En dan zal ik nog even wat filmen. Ik heb ook nog even gekeken naar de tandartsvergoeding. Nou, voor de jeugd is het sowieso 100% vergoed. De Zweden zelf, die stromen natuurlijk, als ze jong zijn, gaan ze naar de tandarts. En dan zit je eigenlijk bij een soort overheidsstandaard. En die overheidsstandaard die is ook wat goedkoper dan de privé-tandartsen die ze hier hebben.
als jij instroomt vanuit het buitenland, zoals wij, dan is het wat lastiger om bij die tandartsen terecht te komen. De wachtrijen zijn echt enorm lang en het kan dan wel een paar jaar duren voordat je daar een keertje tussen komt. Dan zijn er gelukkig ook privéklinieken waar je naartoe kan. Nou, wij zitten dus ook bij een privé-tandarts. Sowieso, ongeacht bij welke tandarts je zit, betaal je als volwassene altijd een eigen vergoeding. Ik ga je even vertellen wat dan de vergoedingen zijn. Tot de 3000 kronen, dus dat is ongeveer 260 euro, betaal je alles zelf. Van 3000 kronen tot 15.000 kronen, dus tot 1300 euro ongeveer, krijg je 50% vergoed. En boven die 1300 euro krijg je 85% vergoed. Ook dit is weer gekoppeld aan een tijdsbestek van een jaar. Dus als jij in februari naar de tandarts gaat, dan gaat het in tot februari het jaar daarop. Wat ik nog even moet toevoegen, dat hoorde ik van mijn zus. De overheid heeft vaste bedragen per behandeling vastgesteld. Als jij een gaatje moet vullen, de overheid heeft gezegd, ja, dat kost, ik noem maar wat, 50 euro. En de tandarts die vraagt er bijvoorbeeld 80 euro voor. Dan betaalt de overheid die 50% vergoeding alleen maar over dat bedrag wat zij hebben vastgesteld. Dus dan krijg je het alleen maar over die 50 euro. De overige 30 euro betaal je dan zelf. Dus dat is ook wel handig om te weten. Dus dat was eigenlijk nog het stukje over de tandarts. En dan komen we uit bij pensioenen en de AOW. Ik heb daar eigenlijk helemaal geen kaas van gegeten. Maar ik heb mijn ouders daar wat over gevraagd. In ieder geval over hun situatie kan ik je een stukje vertellen. Ik heb een klein beetje gekeken hoe dat precies zit met de pensioenen. Ligt voor mij nog ietsje verder weg. Zover ben ik nog niet. Er zijn een hele hoop mensen die daar wat meer verstand van hebben. Onder andere de YouTubers leven in Zweden. Geertje is nog niet zo lang geleden met pensioen gegaan. En zij weten daar gewoon iets meer van. Zij hebben ook al wat video's gemaakt waarin ze daar wat over vertellen. En mocht je vragen hebben, dan kan je altijd bij hun terecht. Beneden in de video zal ik een link zetten in de beschrijving, zodat je daar altijd eventjes naartoe kan linken. En vergeet dan niet gelijk even te abonneren als je dat nog niet hebt gedaan. En ben je bij mij nog niet geabonneerd, doe dat dan ook even. Maar in ieder geval, 2 situaties heb ik omschreven voor als je gaat emigreren en je bent nog niet met pensioen. Wat er dan gebeurt is dat je in Nederland geen premies meer betaalt en je pensioenrechten die worden bevroren. Tot je 65e jaar krijgt 2% minder AOW per elk jaar dat jij in het buitenland woont. Je kan je wel bijverzekeren. Die verzekeringen die liggen ergens tussen de 500 en de 5000 euro per jaar. Wellicht dat je andere informatie online kan vinden, maar dat is wat ik tegen ben gekomen. Als je na je pensioen gaat emigreren, dus je bent al gepensioneerd en je gaat dan emigreren, dan kan je in veel gevallen je pensioen gewoon meenemen. Je AOW blijft sowieso in Nederland belast. Je gaat ook zorgpremie betalen in Nederland. Dat wordt ingehouden op je AOW en de AOW betaalt dan het CAK. En wat ik daarover kan zeggen, qua zorg is het zo dat vanuit het CAK wordt er dan weer een bijdrage betaald aan Zweden. Zodat jij uiteindelijk gewoon via het Zweedse zorgsysteem verzekerd bent. Dus het is een beetje met een omwegje. Jij kan dus gewoon hier naar de dokter toe. Je kan hier naar het ziekenhuis. Elke zorg die je nodig hebt, die heb je dan gewoon hier in Zweden. Omdat er vanuit het CAK een bijdrage naar Zweden toe gaat. Dus het wordt met een omweg uiteindelijk toch weer vanuit Nederland betaald. Ik wil nog even toevoegen dat bij mijn ouders is wel de arbeidskorting op de AOW is komen te vervallen. Wat inhoudt dat ze dus 300 euro per maand minder AOW krijgen. Mijn vader heeft een beetje zitten informeren bij andere mensen en dat is niet bij iedereen zo geregeld. Maar zij zijn dus wel beide daarin gekort. Nou hoopt hij dat hij dat met de belastingaangifte strakjes in april, dat hij dat dus terug kan vorderen. Maar dat verhaal is nog niet helemaal duidelijk. Dus mocht ik daar wat meer duidelijkheid over hebben, dan ga ik je dat zeker even laten weten. Wat wel zo is dat ze geen verplichte verzekering, ziekenkostenverzekering meer hebben. Die is komen te vervallen. Dus onderaan de streep hebben ze dus 150 euro minder inkomsten. Wat mijn vader ook nog vertelde is dat de staatspensioenen, die blijven altijd in Nederland belast. En burgerpensioenen, die worden in Zweden belast. En dan kan je dus
Om te voorkomen dat je niet in beide landen belast wordt, dan kan je vrijstelling aanvragen in Nederland. Dat is dus bij mijn ouders ook het geval. En dan moet je dus in Zweden belasting gaan betalen. Het is mijn vader nog niet bekend hoeveel hij er precies gaat betalen. Nou, mocht ik daar nou ietsje meer duidelijkheid over hebben, dan kan ik daar ook nog op terugkomen. Zo, het is koud, jongens. En het waait. En het sneeuwt. En ja, het is echt koud. We hebben heerlijk geluncht in de stad. En nu ga ik lekker naar binnen toe. Maar je kan echt zien dat, dat er gewoon sneeuwduinen ontstaan. Sommige plekken komen de grasprietjes gewoon boven de sneeuw uit. Ligt bijna niks. En andere plekken dan zak ik eigenlijk tot ver boven mijn enkels zak ik in de sneeuw weg. Dus er is wel aardig laagje sneeuw bijgekomen. En het is nog niet gestopt. Volgens de weerberichten blijft het aanhouden tot 6:00. En dan morgen geven ze in ieder geval super zonnig weer op. En dan met sneeuw erbij lijkt me echt super tof. En dan ga ik jullie nog wat meer laten zien, want daar ga ik zeker nog even wat van filmen. Sowieso ga ik Richard dan naar het treinstation brengen. Dus ik hoop dat we geen problemen hebben met treinvervoer onderweg. Want ik zie het eigenlijk niet zo zitten om helemaal naar Linköping te moeten rijden. Volgens mij heb je ook erg last van de wind nu met de camera, dus ik ga lekker naar binnen.
Nou, ik heb dus yoghurt gemaakt. Ik ga nu kijken of het gelukt is. Gisteren heb ik 1 liter melk heb ik verwarmd. Daar heb ik een beetje yoghurt in gedaan. Gewoon Griekse yoghurt uit de winkel. En dan laat je dat eigenlijk staan. En dan kan dat voor de rest verder fermenteren. Dus de melkzuurbacteriën kunnen hun werk doen. En als het goed is, moet hier nu yoghurt in zitten. Dus ik ben heel erg benieuwd. Als dat zo is, dan denk ik dat ik voorlopig geen yoghurt meer in de winkel ga kopen. Ja, waarom in de winkel kopen als het gewoon makkelijker kan, hè? Als je het gewoon zelf kan maken. Dus ik ben benieuwd. En ik zou zeggen, kijk even met me mee. Pak even een lepel. Want ik moet natuurlijk wel kunnen testen. Nou, ik ga er even bij zitten, want dan hoef ik niet de hele tijd te bukken. Rappapa. Het ruikt in ieder geval naar yoghurt. Echt lekker. Het is niet zo dik als dat ik had gehoopt. Oeh, het is dikker dan ik dacht. Gaan we proeven? Lekker. Had van mij dikker gemogen. En dan mag zelfs nog wel ietsje zuurder, vind ik. Dat is heel romig. Ja, wat ga ik ermee doen? Ik vraag me nou af of ik het nu gelijk in een bakje moet doen. Of dat ik hem nog eventjes verder moet laten fermenteren. Ik weet ook niet of die überhaupt nog dikker gaat worden. Ja, je zou hem natuurlijk in een kaasdoek kunnen doen. Zodat er wat van de wei weg kan lopen. En dan kan ik die wei weer gebruiken om een brood bijvoorbeeld Sudezenbrood te bakken. Dat heb ik ook wel eens gezien. En als je hem laat uitlekken, dan wordt natuurlijk de yoghurt dikker. Een beetje zoals de hangop van, dat we kennen van vroeger. Ik kan hier wel aan wennen. Hihi. Ja. Ik denk dat ik de helft eventjes in een bakje ga doen en de helft nog eventjes wegzetten. Omdat hij natuurlijk best wel lekker is. Ik ben een beetje bang dat als ik hem nog langer laat staan, dat hij misschien bederft of wat dan ook. Dat weet ik niet. En dat zou zonde zijn als ik hem met alles doe. Dus de ene helft ga ik nou in een bakje doen en dan kan de andere helft, zet ik gewoon nog even weg. Ik weet niet of dat nog verder gaat fermenteren. Ik zou denken van wel. Nou ja, dus allemaal even uitproberen. Maar ja, als je niks uitprobeert, dan gebeurt er niks, hè. Nou, dan heb ik heel toevallig, maar niet zo toevallig. Ik heb een emmertje bewaard van de Griekse yoghurt, waar ik trouwens deze mee gemaakt heb. En ik ga het er maar gewoon in gieten. Zo. Oh, om mijn tafel te knijden. Nou, dan laat ik het laatste beetje staan. Zo'n emmertje is 1 kilo. Volgens mij gaat daar 1 liter in. Want als ik zo kijk wat er nu nog in zit, dan zou dat er nog bij kunnen. Dus dat betekent van 1 liter pak melk kan je gewoon een eigen emmertje yoghurt maken. En dan zet ik deze in ieder geval in de koelkast. En de rest zet ik gewoon nog even weg. En dan ga ik even kijken wat dat nog gaat doen. Dus dan laat ik jullie nog later weten. Ik weet niet of dat in deze vlog nog komt en anders in de volgende. Maar ik kom er in ieder geval even op terug om te laten weten wat de rest heeft gedaan. En dan ga ik opschieten, want ik ga zo bij iemand langs, even naar haar huis kijken. Ze wonen niet zo heel ver hier vandaan, dus daar ga ik zo meteen naartoe rijden. Ja, dus ik ga even opschieten.
Zo, nou het was super gezellig. En ik ga nu nog eventjes naar de stad toe. Nog eventjes naar de Loppes was mijn idee. Hoop ik dat ze open zijn, maar volgens mij wel. En daarna denk ik dat ik gelijk Vlinder even ophaal. En dan gaan we weer naar huis toe. Dan wordt het alweer donker. Zo snel gaat het hier. Nou, gelukkig gaan we weer richting het licht. Dus wordt het weer steeds langer licht. Maar in het begin gaat het nog vrij traag. Ik rij nu over een spiegelgladde weg. Maar het is een eigen weg. Maar straks moet ik toch echt mijn telefoon wegleggen. Want dat is niet oké. Maar hier kan het nog wel eventjes. Mooi hier. Het is nog glad op de wegen. Er ligt een aardig laagje ijs hier nog. De hoofdwegen zijn wel schoon hoor. Maar ja, deze weg rijden eigenlijk alleen zij over. Omdat het een eigen weg is. Maar ja, dus er zitten hier nog wel aardig wat ijsbaantjes. Voor de rest is het sneeuw alweer bijna allemaal weg. En hoop ik dat we nog wel weer wat nieuw sneeuw krijgen deze winter. Want dit was me toch net iets te kort, moet ik zeggen. Maar dat gaat vast wel komen. De winter is nog lang niet afgelopen. Ik heb een PDF-bestandje samengesteld met alle informatie rondom de kosten. En die kan je terugvinden op mijn website. En ik zal de link in de beschrijving plaatsen. Nou, mocht je het nou een hele leuke video en interessante video hebben gevonden, geef me dan een duimpje omhoog en vergeet je niet te abonneren. 80% van alle kijkers is nog niet geabonneerd. Dus er zitten er daar een hele hoop voor die achter de andere kant van die camera nu te kijken. Druk even op dat knopje abonneren. Dan help je mij daar ook weer enorm mee. En mocht je nog vragen hebben, stel ze dan. En dat mogen allerlei soorten vragen zijn, want de volgende video ga ik een Q&A doen. En dan ga ik jouw vraag hopelijk daar ook in meenemen. Ik zie je heel graag volgende week weer terug. Hey dan, doei!